Hallo allemaal, aflevering 10 alweer. Wat hebben wij al veel leuke dingen beleefd met Sinterklaas. En die staf, dat komt ook helemaal goed. Maar weten jullie nog, in aflevering 2 zijn Muriel en Joris pepernoten gaan bakken. Kijk, kijk, hier zijn ze. Vandaag zijn we hier bij het Godshuis. En hier gaan Muriel en Joris, denk ik met Sinterklaas, de pepernoten aanbieden aan al de oudere mensen die hier wonen. Kijken jullie weer mee? Nou zitten we hier, maar waar zijn we eigenlijk? Nou, Piet ook, ik zal even uitleggen. Python, sorry. Nou, Python, kijk. Dat mooie gebouw, daar wonen hele oude mensen. Niet zo oud als Sinterklaas natuurlijk, ik ben super oud, ze zijn wel jonger. Maar ze wonen hier. En ze hebben het hier super fijn en mooi naar hun zin. Lekker in de stad. Het Godshuis noemen we dit. Oké, maar u zou er nog niet tussen passen. Dat je nog te jong op een geest. Okay. Maar Muur en Joris die hadden toch mee afgesproken. Die zou komen met die pepernoten die besteld had, toch? Hallo Sinterklaas. Oh, kijk eens, daar zijn ze. Hallo. We hadden afgesproken. Hallo. Nee, we moesten die voor u bakken. Nee, Piet wilde pakken, maar dat mag niet. Piet, wij zijn klaar met bakken, Piet en Sint. Het ruikt ook heerlijk. Ja, dat mag niet opeten. Waarvoor zijn ze eigenlijk? Hebben alle kinderen thuis voor jou gebakken, Piet? Voor jullie? Eentje mag je toch wel. Eentje. Of ze lekker zijn. Of ze lekker zijn. Heerlijk, toch? Maar Sinterklaas, voor wie zijn ze nou allemaal? Ja, ze zijn voor de mensen hier. Echt? Ja, maar die vinden het leuk. Ja, voor die leuke, oudere mensen die nog jonger zijn dan ik. Dus niet echt super oud, maar wel al oud. Oh, dan gaan we ze eventjes brengen naar de mensen. Ja, dan gaan we gewoon even aanbellen, brengen we ze naar binnen. Ja. Zal ik even meelopen? Nee, naar binnen kan niet. Afstand, heb je het afstand. Aan de deur en bellen. Dus niet binnen, aan de deur zetten. Dat is met die kwarketerne. Precies. Mogen we niet naar binnen? Ja, en ik loop even mee. Want dan kan ik een beetje in de gaten houden wat er gebeurt. Ja, dat is goed. Toch? We bellen, we zetten het voor de deur. Mijn staf. De staf. Wie heeft het staf van Sinterklaas? Ik heb nooit een. Oh. Kom maar. Ja, wij gaan ook eventjes door. Oh, Sint, het komt goed. Ja, ja. Linksaf. Die pepernoot, ik kan ze. Ik kan het hier ruiken. Heerlijk. Kan ik eigenlijk de deur? Ja. En dan kun je daar aanbellen. Aanbellen? Of kloppen, dat is geen belletje. Moeten we dan kloppen? Misschien Piet kan kloppen. Die kan het beste kloppen, denk ik. Een kloppiet. Zo, kom. Ja? Is het hard genoeg? Ja. Nog een keer. Nou. Hier is de juwelier. Ik ga eens even vragen of hij misschien de staf van Sinterklaas kan maken. Oh, wacht, ik zal eerst de staf. Hallo. Goedemorgen. Bent u al open? Jazeker. Mag ik even binnenkomen? Ja, tuurlijk. Nou, dit is de staf van Sinterklaas, zie ik. De staf? Maar juwelier. Hij is toch niet kapot? Juwelier op, kijk. Oh, wat is er gebeurd? Deze staf heeft iemand laten vallen en toen is die kapot gegaan. En degene heeft hem nog wel een beetje geplakt. Maar ja, ik wil hem toch graag aan Sinterklaas teruggeven. En dan zodanig dat Sinterklaas het helemaal niet ziet. Oh, het gaat helemaal opgroeien. Ja. Nou, als nieuw. Hij ziet er goed. Hij is nog stevig in ieder geval. Ja. Ja, gelukkig. Goed gerepareerd. Nou. Tot ziens. Dankjewel. En voorzichtig met de staf nu. Ik zal het zeker doen. En doe Sinterklaas niet te groeten. Sst, we hebben niks gezien. Nee. Het komt helemaal goed. Perfect. Dag. Nou, wat fijn dat jullie erop dit weer gefixt heeft. Want ik zie er helemaal niks meer van. En wat die staf mooi blinkt nou. Ik ga hem nu mee terugnemen. Want we waren bij de ouderen van het Godshuis. Bij de oude mensen gingen wij pepernoten brengen. En de volgende aflevering zal ik zorgen dat deze staf weer ongemerkt bij Piet komt. Zodat hij hem weer aan Sinterklaas kan geven. Kijken jullie dan ook wel mee? Tot dan!